Hoofdstuk 4. Discriminatie. Paragraaf extra. Dolle mina's en gesluierde Fatima's. Hoe zag dat vroeger eruit? We gaan eens even terug in de tijd. In de middeleeuwen mochten mannen vrouwen strafloos slaan. Huwelijken waren gearrangeerd. Daarnaast werden veel vrouwen beschuldigd van zijn van een heks en zomaar verbrand op de brandstapel. Tijdens de industriële revolutie gaan vrouwen ook buitenshuis werken. De vrouw neemt dus actief deel aan het arbeidsproces. Rond 1900 begint de welvaart te stijgen. Het is dan een teken van armoede als een vrouw nog moet werken. Vrouwen worden vanaf dan opgevoed tot huisvrouw. De eerste feministische golf in 1919 zal dan een aantal eisen, zoals het recht op onderwijs en kiesrecht. Aletta Jacobs op de foto was de eerste vrouw aan een Nederlandse universiteit. De tweede feministische golf was in 1965. Toen verzetten vrouwen zich tegen de traditionele rollenverdeling, dus mannen werken, vrouwen thuis, en ze wilden zeggenschap over het eigen lichaam, ook wel bekend als basis in eigen buik. Dus een vrouw mag beslissen over abortus, ja of nee. In 1980 werd het officieel. De Tweede Kamer neemt dan de wet gelijke behandeling aan, waarin precies omschreven staat dat vrouwen en mannen precies dezelfde rechten en precies de gelijke behandeling horen te krijgen. Dat is discriminatie door de eeuwen heen in Nederland. Als we Nederland dan gaan vergelijken met een ander land, zoals Iran, zijn er een aantal opvallende dingen. Iran is streng gelovig. Ze kennen dan de sharia, de islamitische wetgeving. Vrouwen moeten gesluierd over straat gaan, bijvoorbeeld in een burka. Ze mogen niet scheiden. Vrouwen mogen ook niet studeren. Vrouwen hebben geen recht op een erfenis. En ze mogen geen voorbehoedsmiddelen gebruiken. Als we dan Iran vergelijken met een ander islamitisch land, zoals bijvoorbeeld Turkije, dan zien we een heel ander beeld. Turkije is een gematigd land. Hoofddoek is voor vrouwen niet verplicht. Vrouwen mogen wel studeren in Turkije. En kerk en staat zijn gescheiden. Dus dat betekent dat de islamitische wetgeving ook niet per se ook de wetgeving van Turkije is. Moslima's. Allochtone vrouwen van de eerste en tweede generatie hebben vaak een lage maatschappelijke positie. Ze zijn vaak nauwelijks geschoold. Er is een hoge werkloosheid onder deze groep. En ze verkeren vaak in een sociaal isolement omdat ze de taal niet machtig zijn en eigenlijk alleen met hun eigen landgenoten omgaan. Als we dan kijken naar de derde generatie, dan zien we dat deze generatie al enorm is gegroeid. Zo doen ze het vaak goed op school. Zijn ze vrijer in hun ideeën over hoe mannen en vrouwen met elkaar om moeten gaan. En zien ze hun geloof vaak als een onderdeel van hun identiteit. En schamen ze zich dus er niet voor